Hallo, welkom bij Circus Friends. Ik ben Madeleine en dit is onze kleine babykameel. Die is pas geboren. En wat is er zo bijzonder aan deze babykameel, Madeleine? Hij is zo wit en zo'n witte babykameel hebben we nog nooit gehad. En jij werkt dus bij het circus? Ja. En wat doe jij allemaal bij het circus? Ik rij op de olifanten. Ik doe kunstjes op een pony, binnenkort op een paard. En zou je ons straks misschien ook een kleine rondleiding willen geven door het circus? Ja. Dat is Rani en dat is Kala. Het zijn twee vrouwtjes. Ze zijn al, ik weet niet, 45 of zo jaar oud. En nou zie ik alleen maar een heel klein touwtje zie ik voor ze hangen. Kunnen ze niet heel makkelijk ontsnappen? Nee, want daar zit stroom aan. Maar soms gaan ze wel enkel eruit. Braaf. Hallo. Dit zijn onze paarden hier binnen. We hebben 6 paarden hier in het stal. En daar hebben we 8 stuk of minder. Dat is de ezel. Die hoort eigenlijk niet bij. Maar hij vindt het wel gezellig daar. En die paarden hebben we al heel lang. Bijvoorbeeld deze. Deze hebben we al 16 jaar oud. Dat is Tequila. Het is vroeger een kunstjespaard geweest. En wat voor kunstjes doen jullie dan met de paarden en de ponies? Oh, deze was gewoon om mensen op kunstjes te doen. Deze paard heb ik pas voor een jaar gekocht. En hij is ook heel lief. En hij heet Apollo. Hij is nog maar 2 jaar oud. En daar ga ik nog op kunstjes op doen. Maar hij moet nog even oefenen en even wennen, want hij is nog jong. Hij is nog een veulen, nog een beetje. En dan heb ik nog speciale dingen hiervoor, een deken. En dan ga ik op kunstjes doen. Ja. En wat voor kunstjes doe je? Nou, hoe zou ik dat zeggen? Soms een vlaggetje, dat gaat zo. Ga je zo. En de hals zitten, ga je zo erop springen en dan ga je hals zitten. Een soort van acrobatiek op de paarden? Ja. Waar zijn we nu? Bij de tijgerwagen. Dat is de jongste hier die je ziet. Die is 1 jaar oud. En dit is een klein wijfje. Dat is Babati. Het zijn ook echte roofdieren, zo te zeggen. Deze die nu met de bal speelt, dat is de kleinste. Ja? Die is 1 jaar oud. Oh, is die nog maar 1? Ja. Tegen haar is ze lief, maar tegen anderen is de tijger niet lief. En waarom is ze wel lief tegen haar? Hoe kan dat? Omdat ze die tijger van klein af flats gegeven had. Mensen die tijgers hebben, die zijn net kinderen van hun. Dit is hier de circuspiste. Hier gebeurt alles. Echt alles wat hier gebeurt. Nou, hier zijn boven de masten. En die kunnen wel over de 100 mensen zitten. En waarom is het circus zo leuk? Kan je dat uitleggen? Omdat je daar veel dingen kan doen. En het is leuk om op te treden. En dan kan je ook helpen en zo. En afbreken en opbouwen, dat is leuk. Kom maar in. Goedemorgen.
Wat ben je aan, man? Nou, net zo vallen. Ik heb het net zo druk met de boord op het ogenblik, maar dit waar. Maar je bent een brage wipper? Ik ben bregen bij wippereren, ja. Alleen zeker, maar dit waar is net zo druk en dan in vakantieperiode, dan is het nog rustig helaas. Ja, precies. Dus dan maak je wat puzzelen, wat boekje lezen. Ja? Wat maakt die jongens, hè? Vervelen je ambitie? Nou, nee, dat net. Ik heb van Ingen nou een, wat heb ik al gekregen? Ik heb een privé van Ingen gekregen en ik heb van een buschauffeur heb ik de metro en de spits gekregen. Oké. Dus ja, dan maak je zulke dingen wat waar. Dus ze denken wel goed om je ogen. Gelukkig wel. Ja. Zo, daar komt mijn vriend bij, jongen. Ja, ben dat jouw vriend? Ja, die hele stukje ballen, hè? Nou, kom maar. Zo krijg ik al even de Helwest. Maar dat hier meestal mijn hoendel erin of zo, dan ben ze weer even vat, hè? Ja, precies. Kom maar. Het is wel grappig, die beestjes erbij. Ja. Dit is een beetje chaggeroeid. Ja, sinds dat ik die breien gewacht ben, heb ik hier vaak een heel soort bij me. Er nog 4 bier, ik doe het samen met mijn broer. En sinds 4 bier ben ik er nog ook bij. En nou, meestal heb ik zo'n 20 simmers. Ja, hè? Maar het is ook nog maar 2. Deze kom ik trouw elke keer weer. Ja, zo moet je wat verneuveren de dag. Ja. Maar dat wel slagen dus. Ja, dat lukt wel. Jawel. Dat gaat wel goed. Ja.